Zondag. De rustigste dag van de week. Ik ben lang blijven liggen. Tot 9:30. Buiten was het bewolkt, maar niet koud. Een typische Nederlandse zomerdag. Soms zon, soms wolken. Ik heb ontbeten met een ei, wat brood en een kop thee. Rustig, zonder haast. Daarna heb ik even in mijn dagboek geschreven. Over de markt, het park, de plannen voor de komende weken. 'S Middags heb ik Sarah gebeld. We hebben afgesproken om elkaar te bezoeken. Zij komt volgende week zondag naar mij toe. Ik ben blij. Sarah is mijn beste vriendin in Nederland. We hebben elkaar leren kennen bij een Nederlandse taalkursus. Dat is al 2 jaar geleden. We hebben lang gepraat over van alles. Over het werk, de zomer, de plannen. Het was gezellig, ook al was het alleen maar via de telefoon. In de avond heb ik een wandeling gemaakt door de buurt. Het was aangenaam koel. Mensen zaten buiten op hun stoep of in de tuin. Buurman Piet stond bij zijn voordeur. We hebben even gepraat. Hij vertelde dat hij volgende week naar zijn dochter gaat in Groningen. 2 weken. Thuis heb ik een kopje thee gezet en ben ik vroeg naar bed gegaan. Morgen is het maandag. Weer naar het werk.